Koninkrijk heeft een bijzondere positie aangezien zijn grenzen beginnen in het Caribisch gebied, maar gaat tot het eindigen bij Duitsland. Hoe ziet u de rol van ons koninkrijk in het kader van geopolitieke spanningen en hoe kunnen de eilanden, ABC bijvoorbeeld, hun hubfunctie tussen Latijns-Amerika, Europa en de Verenigde Staten verder verstevigen? Nou, daar kunnen we het komende uur even over praten. Dat is heel moeilijk om daar een heel kort antwoord op te geven. Maar ik ben wel heel dankbaar voor het feit dat met name ook Aruba, Curaçao en Sint Maarten hier aanwezig waren tijdens het bezoek hier aan Miami, aan Florida. En een belangrijke rol hebben kunnen spelen. Natuurlijk voor die 3 landen binnen het Koninkrijk is Florida, Miami de allerbelangrijkste handelspartner. We hebben ook gezien tijdens Irma, toen hier een andere orkaan overheen was gegaan. Wat het betekent voor Sint Maarten als er geen warehousing mogelijk is. En dat alle goederen die hier opgeslagen liggen niet bereikbaar zijn voor een land dat weer opgebouwd moet worden. En je ziet gewoon het ongelofelijke belang wat Miami, wat Florida heeft voor de 3 eilanden. We waren vandaag bij een ziekenhuis waar de meeste van de kankerpatiënten uit de hele Caribische deel van ons koninkrijk, die toch wel hier behandeld worden. En dus het feit dat we daar waren, daar gaan we echt extra zorgen voor jullie mensen. En dat vind ik wel heel, heel belangrijk. En zeker, die 6 eilanden hebben een enorme betekenis voor onze aanwezigheid in het hele gebied. En dan moeten we dus, en dat vond ik heel mooi, om de hele dag vandaag en gisteren toch gezamenlijk met onze 3 eilanden toch aanwezig te zijn in alle gesprekken. Was het maritiem, was het gewoon bilateraal, was het gewoon echt op gezondheidszorg, op logistiek. Dat werd toch wel onze patiënten gewoon gezamenlijk. En natuurlijk ook de studenten die we tegengekomen zijn. Ja. Hun verhalen te horen van de volgende generatie. Wat Florida voor hen betekent. En hoe ze die kennis weer terugnemen naar hun land. En uiteindelijk ook daar het bestuur of het land kunnen versterken. De economie kunnen versterken. En ik denk dat het heel belangrijk is dat we hier ons ook presenteren als een koninkrijk van 4 landen. Met een poot in Caribisch en in Europa. En dat we op die manier echt ook een brugfunctie kunnen zijn voor een heleboel mensen. Inderdaad ook uiteindelijk weer naar Zuid-Amerika en het Caribisch gebied. Bedankt.